De wintermarkt in het Brugge kent al jarenlang een traditie, maar is sinds kort in een nieuw jasje gestoken, waarbij de samenwerking met het multifunctioneel centrum een belangrijke rol vervult. Nou, vanuit het wijkplatform is het initiatief gekomen om toch weer te kijken of we het wintermarkt kunnen doen. We hebben die een aantal jaren geleden georganiseerd. En nu is gevraagd of we weer willen kijken om het initiatief op te pakken, om te kijken of er animo is. De samenwerking met het MFC is gedaan omdat we hier met het wijkplatform vaak intern zitten. Dus de communicatie was heel kort naar het bestuur van het MFC. En zo is het natuurlijk geboren om vrij snel ook gebruik te kunnen maken van het MFC zelf. De ruimte was beschikbaar en die hebben ze ook beschikbaar gehouden voor ons om dit vandaag te kunnen organiseren. En dat is me goed ook, want als het nu buiten had moeten gebeuren, dan was er niet veel van terechtgekomen, denk ik. Nee, we hebben het een aantal jaren buiten geprobeerd. Het is te doen, maar was wel afzien. Dus dit was veel beter te handhaven. En natuurlijk ook laagdrempeliger voor de standhouders, omdat die nu de tafels die we hier binnen al hadden staan, nu gebruiken als stand. Veel culturen presenteerden zich met zelfgemaakte kerstartikelen en heerlijke hapjes. Nou, ik denk gezien hoeveel kramen we nu dit jaar voor de eerste keer toch weer bij elkaar hebben gekregen, zullen wij daar zeker mee doorgaan en proberen dat het nog meer uitgebreid wordt. Zodat we toch ieder jaar deze wintermarkt terug kunnen laten komen. Er waren die dag diverse winter- en kerstmarkten, zo ook aan de Singel in Veltem. Deze kerstmarkt is het initiatief van vrijwilligers, maar krijgt ondersteuning bij het organiseren van activiteiten voor thuiswonende ouderen. Nou, wij hebben één keer per 2 jaar hebben wij een kerstmarkt. Die wordt georganiseerd zodat we uitstapjes voor onze deelnemers en ook vrijwilligers kunnen organiseren. En dat doen we doordat al onze deelnemers en vrijwilligers van allerlei dingen maken die dan hier verkocht worden. En van die opbrengst gaan we lekker een dagje weg. Onze doelgroep bestaat uit zelfstandig thuiswonende ouderen met verschillende problematiek. Dat kan zijn dat ze lichamelijk iets mankeren of dat er op psychisch gebied iets aan de hand is. Maar ook mensen die komen uit eenzaamheid. Ja, wij vallen onder de paraplu van Proteon, een grote zorgorganisatie hier in Noord-Limburg en Midden-Limburg. Maar wij hebben deze kerstmarkt op eigen initiatief georganiseerd. Proteon zorgt wel elke maand voor het activiteitengeld, zodat wij onze creatieve dingen kunnen doen. En zodoende hebben we ook geen extra kosten aan de kerstmarkt en is wat wij hier vandaag ophalen ook echt winst. Ja, en die winst die wordt weer gebruikt voor andere goede doelen of voor echte activiteiten van de groep? Die winst die wordt gebruikt voor ons uitstapje. Wat we vanmiddag ophalen, daar gaan we 1 keer per jaar daarvoor. Net afgelopen week of 2 weken terug zijn we naar het Anker geweest in Merselo. Met z'n allen hebben we daar Sinterklaas laten komen, die goeie heiligman uit Spanje. Daarna hebben we lekker gegeten 's middags en 's middags is Mats Kramer geweest, de troubadour, en die heeft heerlijk met ons allemaal gezongen. Dus het was heel gezellig. En dat soort uitstapjes bedoel ik, want echt ergens naartoe gaan, ver weg, dat is gewoon niet haalbaar omdat het qua vervoerskosten veel te duur is. Dit is gewoon ook heel erg leuk. Deze middag werd afgesloten met een loterij ten behoeve van het dagactiviteitencentrum. Ja,